Ja, zeker. Ja. Puntstokkers, 1 tegen 1 tegen de Graafschap. Een hele moeilijke wedstrijd. Ja, de Graafschap is een goede tegenstander en een goede ploeg tegen voetballen, zeker. Ja, was er niet meer herhaalbaar? Ja, ik denk dat je de wedstrijd in principe wel. Ik denk dat wij meer kansen gecreëerd hebben. En daardoor, naar mij betreft, ook meer recht hebben op de winst. Ja, en het veld, wat was dat voor een doet? Het was een moeilijk en zwaar veld. Het was zacht en veel polletjes. Dus je zag ook een paar keer dat de bal te ver van de voet afstuit. Ja, dat is gewoon af en toe moeilijk met het veld. Dus ja, daar konden wij, daar hadden beide ploegen last van, zoals je zag. Ja, in de tweede helft krijgt Fortuna een stuk minder kansen tot de 85e minuut na de rode kaart. Ja, ik denk, maar uiteindelijk nog wel meer dan de Graafschap. De Graafschap die had uiteindelijk al eerst en tweede helft veel minder kansen dan ons. Ja, het is wel wat je zegt inderdaad, na die rode kaart waren we alleen maar nog aan het aanvallen. En dan maak je er 1-1 en ik denk dat ze blij zijn dat het 2-0 niet valt, want daar zaten we ook nog heel dichtbij. Ja, 1 puntje tegen de Graafschap, daar mogen we toch best wel trots op zijn, denk ik. Ja, het is geen slecht resultaat, maar het had gewoon, er is een lichte teleurstelling, want er veel meer in had gezeten. Maar als je, wat ik al zeg, als je de kansbeeld ziet. Ja, en NEC heeft gewonnen en Jong Ajax heeft gewonnen. Is het einde titelaspiraties van Fortuna? Nou, dat weet ik niet. We zien het wel. Dus, we krijgen nog ook genoeg moeilijke wedstrijden. Wij ook. We gaan nog genoeg punten laten liggen. Het kan nog alle kanten gaan. Ja, als wij gewoon aanstaande vrijdag in Oss gewoon 3 punten pakken. Ja, dan doe je weer goede zaken. Ja, de motor van doelpuntenmachine Vent Stokkers, dat wordt een beetje zanden, of niet? Ja, weet je, dat kan. Het is een moeilijke afgelopen weken en het kan gebeuren. Even een keer, als ik het maar weer oppak, zo snel mogelijk. Tegen Os gewoon een hattrickje erin. Ja, daarom. En dan sta je weer op. Heb je weer een goed gemiddelde. Dus daar gaan we maar voor. Oké, succes volgende week in Os en hopelijk 3 punten. Dankjewel voor het interview. Ja, is goed, jullie.